Zak met je aandacht tot in je voeten en voel het contact tussen je voeten en de grond. Voel hoe dat je voeten rusten. Langs je benen kom je omhoog tot in je zitbotjes en voel je hoe je zitbotjes rusten op je kussen of op je blokjes. Ga even na bij jezelf hoe dat is om hier te zitten. Misschien voel je ergens spanning, restrictie, ongemak. Dan kan je dat kort opmerken en dan misschien weer even laten voor wat dat is. Zonder kritiek op jezelf. Voel hoe je handen rusten op je benen. De warmte van je handpalmen op je benen. Contact tussen je huid en textiel. Of misschien de lucht die circuleert langs je handen. Merk even op hoe dat voelt. Probeer je schouders zacht te laten worden. En als dat goed voelt voor jou, kan je met je ogen dicht hier zitten. Maar niets moet. Voel je niet verplicht. Doe wat dat goed voelt voor jou. Misschien merk je op dat jouw ademhaling al vanzelf wat rustiger begint te worden. En dan kan je je handen op je buik plaatsen. Dan word je opnieuw bewust van de warmte van je handen die tegen je buik rusten. Je aandacht die zakt volledig naar beneden in je buik. Contact tussen je buik en je handen. De beweging van de buik tegen de handen bij elke in- en uitademing. Op elke inademing gaat de buik een beetje boller worden en duwen tegen je handen. Bij elke uitademing komt de buik terug naar binnen. Als het moeilijk voor jou is om in de buik te ademen, dan kan je inbeelden dat er een ballon in je buik zit. En op elke inademing ga je die ballon een beetje harder opblazen, zodat die duwt tegen de buikwand. Dan gaan we nog 7 ademhalingen hier blijven. In, de buik wordt een beetje boller. En uit, je buik wordt zachter. Misschien merk je dat gaandeweg je gedachten terug naar andere plaatsen gaan. Dat je niet meer bezig bent met die buik of je ademhaling. Kan je gewoon je ademhaling terug je focuspunt maken. Zonder oordeel voor jezelf. En dan plaats je je handen even terug op de bovenbenen. Relax, neem eventjes pauze.
Plaats dan de handen op de onderste zwevende ribben. De duim die kijkt naar achter, richting de rug. En de andere vingers naar voren, richting de buik. Als dat moeilijk is voor jou, dan kan je ook je handen gewoon op je ribben plaatsen, alsof je ze vastneemt. Voel je duim rusten aan de achterzijde. Je andere 4 vingers die rusten aan de voorzijde. Probeer de schouders terug te laten ontspannen. En dan adem je opnieuw in de buik. Je buik wordt een beetje boller. En ga je proberen om ook een beetje je ribben uit te zetten. Precies alsof dat je handen wil naar buiten wegduwen. Op een inademing. En lang uit. In de buik wordt boller. En dan ga je over naar de ribben die uitzetten, die je handen wegduwen. En lang uit. Opnieuw 7 ademhalingen hier. Telkens weer wanneer je aandacht met andere dingen gaat bezig zijn, kom je terug naar je ademhaling. Er is niks meer op dit moment dan jij hier in je centrum met je ademhaling. Niks anders wat telt. Kom je terug eventjes tot rust met de handen op de benen. Adem nog een keer goed diep in. En diep uit. Van de stilte van eventjes, alleen maar te ademen. Niks anders wat moet op dit moment. Dan kan je de vingers verstrengelen, maak je een mandje van je handen en plaats je handen achter je hoofd. Je hoofd die duwt een beetje terug tegen de handen. En de schouders die zakken naar beneden. Op een inademing vul je de buik. Ga je ook zijwaarts in de ribben en ga je een beetje breder in de borst worden. En lang uit. Probeer de uitademing langer te maken dan in. Je gaat trager uitademen dan dat je inademt. Misschien merk je op bij jezelf dat wanneer je je borst begint breder te maken, dat je buik vanzelf terug begint in te zakken, smaller wordt. Kan je misschien voorstellen dat is als een golf die aanzwelt, startend van aan de buik tot aan de borst en dan terug begint te trekken met de buik die terug dunner wordt.
Maak je handen los. Laat ze opnieuw rusten op je benen. Voel eventjes na. Misschien voel je tintelingen in je vingers, in je handen. Misschien komt er een golf van warmte over je heen, door je vingers, je handen, je armen naar je borst. Probeer ook hier nog eventjes verder te ademen in die golf. Startend in de buik, naar de ribben, een brede borstkas. En volledig uit. Voel de ruimte die je gecreëerd hebt in je borst. Achter je borstbeen, rond je hart. Diep in, met een diepe zucht uit. Nog een keer diep in. En diep uit. Laatste keer diep in. En helemaal uit. Kan je hier ofwel eventjes verder blijven ademen, nagenieten, navoelen. Of kan je de ogen sluiten, de ogen openen, sorry. En dank jezelf.